Bij mijn danskunst is het niet zo best. Ik kan niet zo goed in de ritme dansen, maar ik heb wel een liedje wat zo heet, dansen. Dus de mensen moeten het maar doen. Maar dat lukt wel aardig. En dan kijken we naar die clip en dan zien we inderdaad iedereen dansen in een gigantisch gave omgeving. Hoe is het allemaal tot stand gekomen? Dat kwam eigenlijk, mijn vader zat de clip te kijken op tv en er kwam een clip voorbij van de Bee Gees. En dat was, hij liep daar door de mensen heen en iedereen stond in één keer stil. En dan begon iedereen in één keer te dansen. En dat wilden we eigenlijk nadoen. En dat hebben we gedaan in Zeist, gewoon bij mij in de woonplaats. En dan hebben we die clip helemaal nagemaakt, maar het is wel iets heel leuks geworden. Ja, dat was in 2008 was dat ik meedeed aan een programma Ster Academy. Daar werd ik toen tweede uiteindelijk. En toen is het eigenlijk allemaal wel begonnen. Heb ik een plaatcontract gewonnen toen. En daarna ben ik echt gewoon mijn eigen gang gegaan, mijn eigen pad gaan volgen. En de afgelopen 2 jaar gaat het eigenlijk echt supergoed. Gaat heel goed. Top is een concert vorig jaar natuurlijk, om daar te mogen zingen. Dat is een eer natuurlijk. Mochten we een half uur lang op het podium staan, dus daar zijn de krenten uit de pap. En zoals nu hier bij het Tros Muziekfeest, dat blijft ook waanzinnig om te doen. Als je dan wordt gevraagd, dat vind ik wel heel leuk. Ja, je hebt natuurlijk in het begin hebben we allemaal voorbeelden en dan kijk je bijvoorbeeld naar die artiest, vind je leuk. En ik heb het altijd gehad met René Vroger en toen in die tijd Bouke, die vond ik leuke liedjes hebben. Maar nu ben ik gewoon echt met mijn eigen ding bezig en je moet je eigen ding natuurlijk doen, anders kom je nooit verder. Je moet niet iemand nadoen, want dat heeft geen zin. Wat is het laatste wat je hebt geleerd dan van een collega? Dat is van Vincent eigenlijk, die ben ik tegengekomen in de Mosquito Bar. En als je ziet hoe hij met het publiek omgaat, stukjes a cappella zingen en het publiek laten meezingen. Ja, dat zijn wel dingen die werken en waar je van leert. Nogmaals, ik ben jong, dus ik kijk nog veel naar anderen. Ja, een droom was voor mij om een keer in een groot concert te mogen zingen. Maar ja, dat is vorig jaar eigenlijk wel uitgekomen. Maar er is natuurlijk altijd een droom om zelf een keer zo'n concert te mogen geven. Bijvoorbeeld in Heineken Musical of een Ziggo Dome. Daar moet nog heel hard voor gewerkt worden, maar ik wil er zeker wel mijn best voor gaan doen. Zeker.